Goeiedag, leef dames en heren. Intelijk, we meugen weer. Zullen we dan nou maar naar de broelof gaan? Het klinkt weer wie van als. We hebben er even op moeten wachten, maar de stichting Zomerparkfeest, die in 2020 de witte rouw kregen, gewoon nou intelijk van start. We gaan lekker poten, de boerenmoos. We gaan kennis maken met verschillende mensen. En we doen dat op een zeer bijzondere plek. De Gedinkboom. Mensen die bij de Zomerparkfeest ontvallen zien, hebben deze prachtige boom als eeuwige herinnering, zodat we ze nooit zullen vergeten. Ik wens ook een hele fijne vastelovenstijd, een prachtige boerenbroelof en een Zomerparkfeest. Gang te vuur! Dochter van Franka met de lachende kiekers, van Hanny, meetje van een meetje van Spelenham en van Hai van Chic van Den Haag en van Dick, altspuitgas bij brandweer Venlo, van Jo, dochter van Franske, dus zijn meester Peet Spoor en van Tij van meester de Griezen van de Helbeek. Ik zal me ook even voorstellen. Ik ben Nick van Nel van de Wildebeek, van Betje van Ooyen, hoesmoeder van Achtblagen, van Schenk de kolenboer te Peert en Wagen en van Geert Altreuter bij Joekskapel Wat bleef over, van Bini penningmeester en befaamd toneelspeelster bij Cetovera en van Tij oudvorst van de Nederlandskop uit Serum. Ja, we gaan er zeker wat moois van maken. We hebben natuurlijk ook lang op moeten wachten. Het is natuurlijk een jaar wat we geer achter ons laten en we gaan nu vol gas de vastelovend in richting 1 maart. Dan gaan we het jaar wat geven, in het onecht natuurlijk, maar ja, we gaan er echt wat moois van maken. Nou, we zien ons tegengekomen bij de bar. Ik leef eigenlijk tegen hem aan. En ik was spontaan verliefd. Ik wist niet waar me even kwam en het was eigenlijk al 1,5 jaar geleden. Ik dacht, ja, dit is de man, hij wil ik mij trouwen. En blijkbaar had hij dat ook met mij. Ja, zeker. Dat zei ik net al, hè. We gaan echt richting de 1 maart. Daar kijken we echt voor naar uit. En ja, ik vind het echt leuk dat we elkaar bij de bar op het Zomerparkfeest hebben leren kennen. En we gaan er wat van maken. Ja. Leef boeren en leef boerinnen! Zullen we dan nou eindelijk maar door de boerenbroelof gaan? Voorkomende de organisatie van de boerenbroelof wordt gegund aan het Zomerparkfeest, gedaan in het stadje van lol en plezier op 16 oktober 21, die wil ik hier aan ons overhandigen. We zien eigenlijk spelen bij onszelf en ja, als opbouwer, ook tijdens het Zomerparkfeest. Misschien zien we toch wel de net iets aparte opbouwers. Hallo, ik ben Tanja en ik ben Kassamiep. Hallo, ik ben Marlies en ik ben Kassamiep. Hoi, en ik ben Loes en ik ben ook Kassamiep. Hallo, en ik ben Ingrid en ik ben ook Kassamiep. Nou ja, bij Parkfeest is het evident, zoals ze zeggen. Alle mensen komen bij ons terecht om bier te drinken. En tijdens de boerenbroelof, dan moeten we ook de mensen van drankjes voorzien. Want zonder drank, geen klank, dat huurt geen achterwel. Oh, en ik even zit. 29 januari, boerenmoosbal. Het broedspaar gaat in ondertrouw. Kaarten, kindgeal, kopen vanaf dit ogenblik. 29 januari. Doen.